Kinky Praxeri, een programma waar jongeren met elkaar van gedachten kunnen wisselen over actuele zaken. Welkom, u daar thuis, in het bijzonder jongeren. Dit is Kinky Praxeri, een programma van het Surinaams Bijbelgenootschap in verband met Bijbelmaand, oktobermaand. U heeft vast wel genoten van onze eerdere uitzendingen en vandaag wordt het even pittig. We hebben hele scherpe debaters in ons midden en ik wil aan u voorstellen, eerst rechts van mij. Serene André, ik ben 21 jaar jong, ik zit op de universiteit en ben deel van Chill. Dank je, Serene. En links van mij, Joshua. Patra Joshua, 20 jaar jong en ik maak deel uit van het GS-team en ben ook pas geslaagd van het IMEAO. Dank je, Joshua. En niemand minder dan Lucinda Darson is vandaag onze professional. Ze heeft 27 jaar in het onderwijs gediend, op verschillende scholen lesgegeven, nu docent op de universiteit en het IOL en ze geeft ook leiding aan een avondopleiding. Zuster Lucinda, mag ik u aankondigen? Yes. We praten vandaag met elkaar over de juiste studiekeus maken. De juiste studiekeus maken is voor jongeren altijd de uitdagende topic in hun leven geweest. Jongeren worden door tal van zaken geïnspireerd om een bepaalde studiekeus te maken. Als het nou de juiste is, dat laat ik nu even in het midden. Maar we weten dat jongeren met name nu een studiekeuze maken op basis van bijvoorbeeld een televisieprogramma dat ze zien. Soms maken ze ook een studiekeuze op basis van een traumatische gebeurtenis die ze meemaken in hun leven. Ik kan me nog zo goed herinneren dat ooit een student van me betrokken was bij een aanrijding. En ze kwam in het ziekenhuis terecht en ze was zo onder de indruk van de manier waarop de verpleegkundigen met haar omgingen, dat ze op een gegeven moment, op dat moment besloot om ook verpleegkundige te worden. Dus ik kan me best wel voorstellen dat gebeurtenissen in het leven je soms stimuleren om een bepaalde studiekeus te maken. Maar anderen maken ook een keuze op basis van een bepaalde idool die ze hebben. Toch? Of omdat ze in de voetsporen van ouders willen treden. Of omdat ze zoiets hebben. Ik wil steenrijk worden. En om rijk te worden moet ik studeren. Nou, de discussie, de centrale vraag bij deze discussie is wat we onder de juiste studiekeus moeten verstaan. En natuurlijk, het is geen vraag waarop je een pasklaar antwoord kan geven. Een juiste, oftewel passende studiekeus, is het kiezen van een studie die aansluit bij jouw talent, bij je interesse, je niveau, je voorkeur. Kortom, een studie die bij jou past. Anders is het natuurlijk als je een succesvolle studiekeus maakt. Want als je een succesvolle studiekeus maakt, dan wil dat zeggen dat je een studie kiest die je uiteindelijk ook afmaakt. In het Sranatongo hebben we een bekende uitdrukking. Jompotek taki anonoti. Matai hori, daar gaat het uiteindelijk om. En we willen met elkaar gaan praten vandaag over de juiste studiekeus maken. Hoe doen we dat? Wat is die juiste studiekeus? En als ik ermee begonnen ben, maak ik het ook af, zodat ik kan praten over een succesvolle studiekeus gemaakt te hebben. Dank u wel, juf Lucinda. Keurig uitgelegd, zoals leerkrachten dat doen. Jompotek taki anonex na futayori. Het gaat pittig worden, dus we gaan nu even naar een break en we komen straks terug. This is not
not the time to get distracted. And this is not the time to go off course. This is not the time to lose your focus. Got a work to do for the Lord. And you cannot afford to lose your way. You come too far from where you started. So please don't let the time you've sown be wasted on things that you later regret, wishing you never had. Once you realize it wasn't worth it. Your destiny is too important to give up for anything. This is not a time to get distracted. No, no, no. This is not the time to go off course. This is not the time to lose your focus. You got a work to do for the Lord. And you cannot afford to lose your way. You come too far from where you started from. So please don't let the time you've sown be wasted on things that you later regret, wishing you never had. Once you realize it wasn't worth it. Your destiny is too important to give up for anything. Yeah, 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 your destiny. Said it's too important to give up for anything, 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 yeah, yeah. Said it ain't worth that skirt, no it ain't worth that tie, no it ain't, no it. Said it ain't worth that girl, and it ain't worth that guy. No, your destiny, your destiny, your destiny is too important to give up for anything, anything, yeah, yeah. Waiting on the other side of temptation, waiting on the other side of this test is everything you've ever dreamed, everything you prayed for, everything he promised you that you'd get. Waiting on the other side of temptation, waiting on the other side of this test is everything you've ever dreamed, everything you prayed for, everything he promised you that you'd get. So hold on and don't let go. Hold on, you just stack close. Hold on and never give up. Hold on, say hold on and don't let go. Hold on, 'cause you just stack close. Hold on and never give up. Hold on, say hold on, say it's only a matter of time, 'cause I can see the finish line. My victory is days away, so I'ma get ready. It's been a long time coming, but I know it's coming for sure. I got a promise from the Lord, yeah. Waiting on the other side of temptation, waiting on the other side of this test is everything you've ever dreamed, everything you prayed for, everything he promised you. Welkom terug. Dit is nog steeds Kinky Praxerie. We hebben het vandaag over de juiste studiekeus maken. U heeft al kennis gemaakt met onze debaters. En onze stelling van vandaag is: de juiste studiekeuze is kiezen voor een studierichting waarvan je weet dat je later er flink erdoor zal verdienen. Ik herhaal. De juiste studiekeuze is kiezen voor een studierichting waarvan je weet dat je later flink erdoor zal verdienen. Liefde voor het vak werkt niet. Je hebt liever een volle zak zonder liefde voor het vak dan een lege zak met liefde voor het vak.
Nou, Sereen, ik zag je schouder ophalen direct. Dus je mag de spits afbijten. Ben je eens met die stelling? Of kan het zijn dat je oneens bent met die stelling? Ik ben het niet eens. Ik kijk er anders naar. Als ik vanuit mijn eigen ervaring mag praten, ik deed een studie waar ik dacht van, als ik dit doe, ik ga geld verdienen. Ik ga echt geld verdienen. Welke studie was dat? Landbouw, agrarische productie. En op den duur, ik was bezig met de opleiding, mijn eerste jaar. En op den duur voelde ik voelde me niet goed. Ik voelde me echt niet goed. Ik zag van, ik ga geld ermee kunnen verdienen, maar ik zou niet elke dag voor willen opstaan in de toekomst. En toen ben ik veranderd van studiekeuze. Ik geloof dat je studiekeuze moet gaan met wie je bent. Wie ben je? Wat kan je? Wil je er later voor opstaan? Ik kijk niet ernaar van, ik wil veel geld verdienen. En uiteindelijk, je kan veel geld verdienen, maar je bent zo diep ongelukkig. Omdat het niet iets is waarvoor je elke dag wil opstaan of wil doen. Sluit een beetje aan op wat zuster Darson net zei. Ja. Klopt. Joshua, ik ben benieuwd. Ben je eens? Ik ben er ook niet eens mee. Okay. Waarom? Laat zeggen in Suriname. We hebben ook niet zoveel studies waar je kan gaan om je talent te showen en zo. Dus kinderen worden gepusht vanaf de lagere school al om een bepaalde studiekeuze te kiezen waarvan ze, laat zeggen, waarmee ze veel geld kunnen verdienen. En dat wordt je vanaf de lagere school echt al geleerd. Ga naar school zodat je goed kan verdienen in de maatschappij en voor je gezin kan zorgen. Weet wat de docenten meestal geven. Maar ik zeg, dat hoeft niet. God heeft ieder een talent gegeven en ga daarmee werken. Zolang je liefde voor je talent, voor je studie, voor je werk hebt, zal God jezelf voorzien in het leven. Maar dan heb ik een kritische vraag. Yes. Werkt dat wel in de praktijk? Want stel, ik hou van mijn liefde, mijn passie is ballonnen blazen. Toch? Of iets doen dat eigenlijk er is geen markt ervoor. Toch? Hoe rijmt dat? En vaak is daar de kritiek, toch? Je hebt een studiekeuze gemaakt, maar je kan nergens terecht, je vindt geen baan ervoor of iets dergelijks. Moet dat niet toch wel degelijk mee worden genomen in je besluit? Als we nu kijken, ballonnen brengt geld, iedereen moet nu versiering. Ik bedoel van, vroeger dacht niemand eraan van, ik ga beginnen met ballonnen. Maar iemand is ermee begonnen en je maakt nu heel veel geld ermee. Ik geloof echt van, als ik kijk nu naar de switch die ik heb gemaakt. Ik ben blij dat God me de kans heeft gegeven om een verandering in te brengen. En dat mijn ouders me de ruimte hebben geboden om anders te gaan kiezen. En als ik nu naar mijn studie kijk, ik ben iemand die veel praat. Ik ben iemand die van houdt om met anderen bezig te zijn, mensen te helpen om op een goed besluit te komen. En ik kijk naar mijn studie, heb ik zoiets van, Sereen, je doet echt waarvan je houdt. En ik sta er voor op en ik voel me zo gelukkig. En ik weet het niet hoor. Ik bedoel van, je moet gaan waarvan je houdt. Er is altijd een gat in de markt. Net als wat hij net zei, er zijn niet veel studiekeuzes. Er zijn wel studiekeuzes aan de hand van wat de maatschappij vraagt. Ja. Wat de maatschappij vraagt, zulke studies hebben we hier in Suriname. En dus je moet echt gaan kijken van waar kan ik iets vinden, want echt serieus, ballonnen, mensen maken geld met ballonnen. Nou, ik merk dat ik duidelijk mijn voet in mijn mond heb gestopt met die ervaring. Maar heel snel hoor, Sereen. Welke studiekeuze doe je nu, waarvan je denkt? Nu doe ik agogische wetenschap en onderwijskunde. Oké, dan ben je bezig met kinderen. Kinderen, volwassenen, HRM. Oké. Yes. En je hebt er echt lol bij, zie ik. Zeker. Joshua, nogmaals, ook voor jou, voor als jongens, hè, mannen, is de prioriteit eigenlijk altijd geld verdienen, toch? En soms hebben we vaders die tegen jongens zeggen, boy, soort money yoga verdienen dan gaan dat. Toch? Yes. Ook voor jou. Hoe ik er naar kijk, ik zeg altijd wat ik wil en doe altijd wat ik wil. Dus mijn ouders bepalen nooit voor me wat ik moet doen. Dus ik zeg... Moeten we een disclaimer bij die statement Maar daar kijken jongeren, hè? Jij bedoelt niet rebellies? Nee. Okay, dus ik bedoel, dus in mijn studiekeuze wat ik wil in het leven, maar op de juiste pad wel. Ja, op het juiste pad, ja. Dus ja, daar. En mijn ouders bepalen daar niet voor me en dat vind ik goed, want je kan zelf teruggaan
met jezelf praten, je inner zelf en zeggen, wat wil ik? Kijk bijvoorbeeld, ik heb statistiek gestudeerd op het IMEAO en na het IMEAO zijn er geen vervolgstudie hier in Suriname. Dus je moet sowieso een andere richting opgaan. En ik ben gaan bidden, ik zeg, waar moet ik? En de natuur leidt zelf. Ik zeg de natuur leidt zelf. Waarvan je houdt? Ga je en vraag jezelf, waarvan hou ik? Wat doe ik in het dagelijks leven dat mensen aantrekt? En wat zou ik kunnen doen voor mijn naaste met liefde, zonder geld? Als prioriteit. Ja, zonder geld als prioriteit. En op welke keuze ben je uiteindelijk gekomen? Hetzelfde wat ze doen. Oh, je doet ook astrologische wetenschappen? Nee. Ik ben pas geslaagd, dus ik moet Oké. in gaan schrijven en zo. Dus ik ga hetzelfde doen. Oké. Had... Heeft ze je net geïnspireerd om die keuze te maken? Nee. Ik had 2 verschillende studiekeuzes. Ik had eerst FAR, HRM in mind, maar heb ik even achter de rug gezet. Daarna was ik voor wiskunde, maar ik zag het ook niet zitten bij wiskunde. God heeft mezelf gezegd, geen wiskunde. Ga voor agogische wetenschap en onderwijskunde. Daar is je passie. Ik wil toch even inzoomen op voorborduren op deze vraag. En ik ga je zeggen waarom. Want soms zijn er omstandigheden waar mensen een studiekeus maken of gewoon omdat ze noodgedwongen zijn. Je moet gaan werken, dus je belandt in een bepaalde sector of iets dergelijks. Toch? Als mensen dan in zo'n situatie een bepaalde studiekeus maken, en ze zijn misschien wel een beetje ongelukkig, maar het moest en het zet brood op tafel. Hebben die mensen dan een verkeerde studiekeuze gemaakt? Om antwoord daarop te geven, nee. Net als wat u net zei van die heren wordt meestal gepusht. Het wordt altijd gezegd, ga iets technisch doen. Ga iets technisch doen. Zie ik het als een verkeerd iets of dat mensen zeggen van vanwege de situatie waarin ze zitten moeten ze toch zo en zo een studie kiezen. Is het verkeerd? Nee. Er kan liefde ontstaan voor de studie die je doet. Je kan op den duur zien van, het heeft wel zijn dingen, maar dit vind ik leuk. En we moeten niet vergeten dat studies breed zijn. Er zijn zoveel dingen in een bepaalde studie, hoe ik agogische wetenschappen doe. Je hebt kinderen, je hebt HRM specifiek, je kan met oudere mensen werken. Waardoor je toch ergens kan zeggen van, maar misschien niet met kinderen, maar wel met oudere mensen kan ik bezig zijn. Dus er kan een liefde ontstaan voor dat wat je doet. En ik geloof dat je, ik weet het niet hoor. Ik denk ook nu met de nieuwe regels van het ministerie, die ze bezig zijn te brengen, en de 2 jaren die ze erbij hebben gevoegd, dat misschien studenten meer tijd hebben dan wij. Om dus echt te gaan zitten kijken van, wat vind ik interessant? En gaat het me geld opleveren? Je hoeft niet rijk te zijn, want dat is het. Men wil rijk zijn. Iedereen wil rijk zijn. Maar ik geloof, je moet gewoon een stabiel leven hebben. Je moet stabiel kunnen eten, drinken. Je voor jezelf kunnen zorgen. Daar gaat het om. En kies echt waarvan je houdt en waarvoor je later wil opstaan met alle. Ja. Ik moet verklappen dat je statement eigenlijk een beetje genezend voor mij werkt. Want als jongeman opkomende, ik had weinig keuzes, dus ik moest gaan werken. En het beste was, ik wil dry sminty. De meeste jonge mannen in Suriname doen dat. Maar op den duur hield ik er echt van. Totdat het mijn rug kapot maakte. Hoe is die keuze bij jou gegaan? Statistiek, is dat gedwongen geweest? Is dat Nee. enige optie? Weet je? Ik heb op de MULO-school ik kwam van de B-richting, wiskunde, natuurkunde zo, kwam ik op het IMEAO als B-richting student. Meestal vinden ze het niet zo goed dat je als B-student op het IMEAO bent. Dus ik dacht, ik heb wiskunde gedaan op de MULO-school, dus ik ga gewoon voor statistiek. En terwijl ik daar studeerde, vroeg ik kinderen van andere richtingen, hoe is het daar, wat zijn die vakken? En ik zei, dat was niet iets voor mij. Statistiek was echt iets voor mij. En ik heb het ook binnen 4 jaar kunnen doen. Ik zei, dat was echt mijn ding. Een van die parameters aangehaald is daar zo. Als je juiste studiekeuze maakt, is ook eentje kiezen waarvan je weet je gaat het afmaken. Ja. En soms is dat ook een probleem in Suriname. Ik ben zelf ook een notoire studielimiter. Omdat je dus dingen, een studie kiest waarvan je denkt, dit pad of
gewoon een Ja. verkeerde keuze. Het is moeilijk om het af te ronden. Afronden van je studiekeuze. Hoe belangrijk is dat ook Om voor jou? daarop antwoord te geven. Ik weet nog, toen ik schakeljaar afmaakte, want ik heb zoveel studies gehad die ik wilde doen. En ik kwam van, Sereen, ik ga civiele techniek doen. Dus mijn vader zei, ik breng je naar een open dag. Ik kom in de open dag, ik zie die boeken zo op tafel. En ik keek naar ze en ik dacht, boy, Sereen, jij gaat dit gewoon niet afmaken als je begint. Ik ken je, je gaat het gewoon niet doen. En ik heb studenten meegemaakt in hoe ik zo studeer. Zie ik studenten die na 4 jaar een andere studiekeuze hebben gemaakt. Omdat ze plotseling zeggen van ze gaan die ene waarmee ze bezig zijn niet afronden en ze zien er daarmee, ze hebben geen pret daarin meer. Dus het kan leuk zijn, maar ga je het afmaken is een hele mooie. En ik geloof, ga naar open dagen. Doe onderzoek. Toen ik zou veranderen van studiekeuze, hebben mijn ouders me gezegd, ga vragen bij andere mensen, hoe hebben ze het ervaren, de maatschappij, etc. En ik ben gaan vragen, hoe vind je het? Hoe zijn de tentamens? Hoe zit het in elkaar? En toen zag ik van, dit is toch wel meer hoe, het valt toch meer in hoe ik studeer en alles. Het gaat me lukken om dat te doen. Dus ik zeg, ga veel informatie zoeken. Je hebt BOS, Bureau van Onderwijsinformatie, aan de Jesrunstraat. Vol met informatie. Ga onderzoeken. Ga kijken. En bijvoorbeeld ik weet nog van de universiteit, je hebt een heel boek met alle vakken, wat ze inhouden, wat je krijgt. Zodat je van tevoren kan zien van, gaat het me werkelijk lukken om dit af te maken? Ga ik het werkelijk doen? Dus het is echt, ga op onderzoek uit, ga informatie winnen. Dit stukje dat je aanhaalt, ga op onderzoek uit, is heel erg belangrijk. Want ik ben gewoon gegaan naar de universiteit, omdat ik hoorde, je moet gaan studeren. Ik heb geen enkele informatie ingewonnen. Dimi Dorodape zegt gewoon een Bali-medewerker tegen me. Ik vroeg naar, is er bouwkunde? Want ik hield dan van de bouw. Is er bouwkunde? Huh? Nee, we hebben dat niet. Terwijl het er wel was. Dus ik heb me gewoon van, maar misschien was het Gods werk, want nu, anders zou ik niet hier zitten. Om op hetgeen te komen wat ze daar net zei, van er komt liefde daarna wanneer je een bepaalde studie hebt gedaan. Ik ben het niet helemaal eens mee, want u gaf aan, u moest cement draaien en zo, maar daarna had u rugpijn. Dat is het precies. Je komt tot het besef, ik had rugpijn daarna, ik moest iets anders doen, toch? Dus ik zeg, precies hetzelfde, wanneer je van de lagere school komt, lachen ze kinderen uit die naar de nijverheidsschool gaan. Maar daar hebben ze veel keuzes. Je hebt horeca, ze kregen veel dingen dat wij op de Milo-school, LBG-school niet kregen. Dus ik zeg, laten we meer daarna gaan kijken en zulke scholen pushen om niet daaronder te blijven. Je bedoelt nijverheidsschool. Ja. Er is een bepaalde stigma over dat soort studies. Ja. Nou, dat als je voor nijverheidsschool gaat, dat je eigenlijk zeg maar aan de lagere kant zit. Ja. Terwijl er juist heel wat keuzes zijn. Oké, ik begrijp het punt dat je maakt. Ja. Oké, natuurlijk, ik vraag me dan af. Laat me bij Joshua deze vraag stellen. Ik vraag me dan af. Je hebt haar gehoord hè, over research doen en bewust jezelf informeren voordat je een keus maakt. Zij is een stapje verder dan jou, right? En jij gaat dus nu die keuze maken. Ben je dan geïnspireerd door haar om die keuze, om zeg maar beter je research te doen? Ja, maar ik heb wel mijn research gedaan, ja. Ja, oké, dus je hebt dat... niet bij BOS en waar ja, ze oké, vertel de mensen hoe jij je onderzoek hebt gedaan. Ik ben op Google geweest, niet specifiek. Wanneer ik mijn research doe ik het over de hele wereld, wat er gebeurt in de wereld, over zo'n studie, over zo'n onderwerp. Dus ik ben gaan googlen en mensen gevraagd die afgestudeerd zijn in een bepaalde richting, vragen, hoe ziet zo'n studie eruit? Was het makkelijk? Was het moeilijk? Hoeveel jaren heeft hij erheen moeten gaan? En als je me zegt, 8 of 10, oké, je hebt het 8 en 10 jaren gedaan, oké, je moest het zo'n periode afmaken, maar ik ga dat niet doen als je me zegt dat je het 8 tot 10 jaar hebt gedaan. Dus dan, ik ben iemand anders, ik geloof je niet dat was voor jou. Oké. Ja, sorry, maar. Ja. Ben je eens met wat hij zegt? Op den duur is het zo een zonde
dat je aanmoedigt met je studie. Want dat is ook een probleem in Suriname. Dat mensen heel lang doen over een studie soms. Moeten dat soort mensen dan na deze discussie een beetje slecht voelen? Nee. Snel gaan. Als je dat je snel gaat, betekent niet dat je... Ja, hoe noemen ze het weer? ik ben het vergeten. Maar dat je snel gaat, je moet het afmaken. Dat is belangrijk. Als je er 4, 5, 6 jaar op doet, wie heeft gezegd dat die persoon die het in 3 jaar afmaakt beter is dan die ene die het 8 jaar lang heeft gedaan? Misschien heeft die andere een ander studiepatroon, misschien heeft die andere veel meer... Of een vrouw en kinderen, zoals ik ja, precies. Een gezin thuis. Je kent de persoons situatie niet waardoor de persoon heen is gegaan. Ja. Oké, vroeger werd het bijvoorbeeld op ADEC deed iemand 6, 7 jaar over een studie. Nu heeft ADEC gezegd nee, in 3 jaar, maar je hoort nog soms, ze rekken het nog een beetje, weet je. Maar ik geloof niet erin. Soms langzaam over iets gaan. Sommige mensen ze moeten echt de in en uit van dingen weten. Ze moeten op hun tijd, op hun gemak bepaalde dingen studeren. Terwijl anderen zijn van, geef me dat boek, ik studeer het, ik schrijf, ik maak mijn tentamen, ik heb het gehaald, verder. Ik zie er niet echt een verschil in hoor. Van mensen die heel veel jaren erover gedaan hebben en anderen korter. Ja. En Dus nee, maar daarom bedoelde ik, de meeste mensen, het is gewoon niet iets voor ze. Maar pas wanneer ze afgerond zijn, zien ze dat het was niet iets voor me, maar je hebt het al gedaan. Dus dan gaan ze gewoon werken met hetgeen wat ze hebben. Dus dat bedoelde ik daarmee hoor. Yes. Niet dat ik iets heb met mensen die het... Oké, ik moet dan wel zeggen dat jullie hebben agogische wetenschappen hier goed neergepend. En ik denk aan de richtingscoördinator van deze studie op de universiteit. Ze hebben mensen voor u geïnspireerd. Ik denk dat het tijd rijp is om onze professional weer uit te nodigen om ons te helpen met deze discussie. En zodat we haar ook vragen kunnen stellen, want ze zit er immers ook 27 jaar lang in het onderwijs. Zuster Lucenda. U heeft de discussies gehoord. Yes. Graag. Laat die licht eroverheen schijnen. Ik heb dus naar de stelling geluisterd en ook naar beide debaters. En ik heb gemerkt dat deze stelling eigenlijk alleen maar contra's had. Ja, het is gesneuveld. De stelling is duidelijk gesneuveld. En ik sluit me ook bij jullie aan als contra die stelling, moet ik heel eerlijk zeggen. Omdat ik er sowieso van overtuigd ben dat het goed is dat je een studie doet, dat je echt uit het hart doet. We leven in een tijd waarbij we heel veel op geld letten. Met name onze jonge mannen leggen echt heel veel de focus op een studie doen waar ze heel veel en heel snel geld kunnen verdienen. Maar de praktijk heeft uitgewezen dat we nog te veel mensen, eigenlijk verkeerde mensen op de verkeerde plekken hebben. Gewoon omdat ze het werk doen, niet vanuit die toewijding, niet vanuit, weet je, die liefde die je zou moeten hebben. En daarom pleit ik er inderdaad voor om een studie te kiezen, bij het kiezen van een studie, om het te doen vanuit het hart. En niet omdat, want er zijn natuurlijk een aantal overwegingen die jongeren maken om een studie te kiezen. In mijn intro had ik dus al een aantal opgesomd, maar een aantal eigenlijk tips die ik wil meegeven bij het doen van een studiekeus. Is dat je niet moet blijven focussen op een perfecte opleiding. Want de perfecte opleiding bestaat niet. Als je blijft zoeken en nadenken en je afvragen. Mijn god, welke studie, is dit wel goed? Past dit wel bij mij? En weet je, en dan kan je soms jaren blijven zoeken naar die perfecte studie. En die perfecte studie bestaat niet. Want neem van me aan, ook al heb je die studie gevonden waar je hart naar uitgaat. Er zullen altijd onderdelen zijn binnen die studie die niet je ding zijn. Maar je zal ze uiteindelijk doen omdat
het onderdeel is van de studie die je gekozen hebt. Dus dat is een van de dingen die ik sowieso als tip naar aanleiding van die stelling ook wil meegeven. Luister ook niet te veel naar anderen. Want dat is ook een van de dingen. Vaak word je gedreven door anderen om een bepaalde studie te kiezen. En ouders, wij ouders, want ik mag ook in de hoedanigheid van ouder praten. We hebben soms echt ook van die droombanen voor onze kinderen. En we ja, artsen en noem maar op. Terwijl dat meisje of die jongen zich lekker zou voelen, bijvoorbeeld als monteur. Weet u, en we drijven die kinderen soms, we wurgen ze soms een bepaalde studie in, die ze soms fataal wordt. Ze raken er helemaal door gedemotiveerd. Kies een studie. Ik blijf pleiten voor een studie dat je doet vanuit je hart. Vanuit je interesse, echt je belangstelling. Wat ik ook altijd mooi heb gevonden in de praktijk, is dat ik heb gezien dat mensen ook studiekeuzes doen. Omdat een jongen, kijk, we zijn met tieners bezig, hè. En soms maken tieners ook een studiekeus omdat ze verliefd zijn op een bepaalde jongen of meisje. En die jongen of dat meisje gaat toevallig een bepaalde studie doen. En weet je, misschien is het moeilijk om elkaar gewoon vrij te zien. Maar als je gaat scoren, kunnen die ouders het niet belemmeren. Dus je maakt dan de studiekeus op basis van het feit dat je verliefd bent op een bepaalde persoon die die studie dan doet. Maar dat ding ligt helemaal niet bij je hart. Weet je, dus het zijn allemaal zaken die we in overweging moeten nemen. Hou er rekening mee. Er zijn natuurlijk talrijke tips. Als je op het net leest, zijn er talrijke tips die men meegeeft. Do's en don't do's wanneer je een studiekeus moet maken. Maar ik heb er dus een paar voor je gelist. Namelijk, hou er rekening mee. Je kan niet eindeloos blijven zoeken. Want die perfecte studiekeus bestaat niet. Luister niet te veel naar anderen. Focus ook niet te hard op werkzekerheid. En wat bedoel ik daarmee? Jij gaat ervan uit van, de ICT-wereld bijvoorbeeld is nu in trek, dus ik moet iets in de ICT-wereld doen. Maar is dat echt je ding? Weet je, dus dat is ook iets dat je in overweging moet nemen. Hou er ook rekening mee dat wanneer je een studiekeus maakt, dat niet wil betekent dat dat eigenlijk je leven is. Want hoeveel mensen maken niet een bepaalde studiekeus, doen een bepaalde studie en eindigen, ronden het ook af. En uiteindelijk belanden ze in een heel andere field dan ze gestudeerd hadden. Weet je, omdat bijvoorbeeld een andere field hun interesse wekt. Want wat merk je op? Het heeft ook te maken met de fases van je leven. Hè? Wanneer je in een bepaalde fase bent van je leven, heb je altijd van die droombanen. En dan studeer je eigenlijk ook voor die droombaan. Maar gaandeweg, als je in een andere fase van je leven komt, dan heb je plotseling een andere interesse. En zo zie je, in Suriname doen we het niet zo vaak. Ja, ik heb geen onderzoek gedaan. Ik denk dat de sociologen dat zouden moeten doen. Over het algemeen zie je dat we pinnen bij die studie die we hebben gedaan. Daar blijven we meestal in. Alhoewel, ik heb nu wel een tendens gemerkt bij jongeren dat zij ook wel durven om buiten hun field te gaan werken. Maar in het buitenland zie je, de mensen zijn arts. Maar je ziet dat ze in een heel andere field te werk zijn gesteld. Toch? Dus het kan. Hoe ga je ermee om? Kortom, bij het zoeken van een studie, de juiste studie, het is een relatief begrip. Wat is juist? Ik zeg, iets waar je hart naar uitgaat. Iets dat je interesse heeft. En ga zo maar door. Maar wat je zeker moet doen, begin op tijd te kiezen, na te denken over. Maak geen ad hoc besluit. Daar gaat het uiteindelijk om. Want ik denk dat onze jongeren nogal te lang nadenken en niet weten wat ze willen, om dan een week na de uitslag, wanneer ze zich moeten inschrijven, snel een keus te maken.
We moeten al heel jong over dit soort dingen beginnen na te denken. Ik denk dat dat het kiezen dan ook stukken makkelijker maakt. Toch? Ga een keertje, als je belangstelling hebt voor een bepaald beroep, toch? En je moet een studiekeus maken. Vraag als je ergens zou mogen meelopen, om even te kijken hoe het aan toe gaat. Ik heb jullie horen praten over vragen, informatie inwinnen is verschrikkelijk belangrijk. En deze generatie heeft de gelegenheid meer dan mijn generatie had om aan informatie te komen. Jongen, je hoeft maar even te drukken. Jullie zijn echt die Google-generatie. Alles wordt nu gegoogeld. En inderdaad, een scala aan informatie krijg je over de verschillende studiemogelijkheden die je hebt. Neem natuurlijk, overweeg de zaken. En inderdaad, we moeten ook wel realistisch zijn. Want we moeten ook niet een beeld gaan scheppen voor jongeren. Dat je droomstudie, als ik het zo mag noemen, je ideale studie altijd voor het liggen is. Dat is in de praktijk ook niet altijd zo, hebben jullie ook aangegeven. Want hoeveel van ons droomden niet om arts te worden, maar financieel zijn onze ouders ertoe niet in staat. Weet je, en daar moeten we ook heel realistisch over zijn. Dat je soms, en dat heb ik wel geleerd, afhankelijk van de situatie waarin je je op dat moment bevindt, dat je soms inderdaad iets zal moeten doen, ja. Een studie zal moeten doen dat je misschien minder prettig ligt. Met de bedoeling, misschien gelijk een beroepsgerichte opleiding. Met de bedoeling om alvast eerder wat geld te beginnen te verdienen. Om daarna dan je droomstudie te gaan doen, als ik dat zo mag zeggen. Weet je, het duurt dan weliswaar langer, maar ik zeg altijd, het maakt niet uit, want op geen enkel diploma heb ik ooit zien staan 5 of 8 jaar erover gedaan. Ja toch? Feit is, je krijgt dat diploma. Kijk, bij de ene duurt het korter, gewoon omdat die de omstandigheden totaal met zich mee had. Maar voor anderen duurt het gewoon ietsje langer om die droombaan of die droomstudie te kunnen doen. Gewoon omdat die de omstandigheden niet mee had. Maar ik zeg, niet opgeven. Als je weet, dat is mijn ding, geef er niet op. Geef het niet op. Nogmaals, het zal iets langer duren, maar door Gods genade kom je er zeker. Yes? Dus dat zijn de dingen die ik sowieso erbij kan zetten naar aanleiding van die stelling. Dank u. Ik luister. Hadden jullie nog vragen? Ja, zeker. Dus dank u, juf Lucinda. Heel erg belangrijk, ook het laatste dat u zei, geef het niet op. Misschien vanwege omstandigheden ben je niet in staat geweest om je droomstudie te doen, maar dat kan alsnog. Dat zou alsnog kunnen. En wie weet wat God doet. Ik weet dat er ook vragen zijn, want dit is een baken van informatie. 27 jaren in het onderwijs. Alle niveaus. Jongens, seize the opportunity. Vragen voor zuster Lucinda. Yes, ik heb een vraag. We hebben erover gesproken, over de omstandigheden. U heeft het ook aangehaald. Wat als nu hoe de overheid er meer 2 jaar bij heeft gevoegd? En er moet nog meer informatie komen. Maar wat raadt u de ouders aan van de studenten om hun kind te kunnen begeleiden naar de juiste studiekeuze? Want wat we zien is dat ze soms verplicht worden. Of ja, we hebben, net als wat u zei, ouders hebben soms een droom voor hun kinderen. Maar wat raadt u de ouders nu aan in deze tijd? Hoe moeten ze hun kinderen begeleiden naar de juiste studiekeuze? Praten. Communicatie, alles valt en staat op communiceren. En ik denk dat een van de dingen die we sowieso als ouders moeten leren achterwege laten zijn onze emoties. Want soms kunnen we door die tranen en soms onbewust een beetje manipuleren, die kinderen toch dwingen onze richting op. Maar ik denk inderdaad, luisteren naar ze. Veel met ze lezen, samen met ze googelen. Weet je, praten met mensen. Jullie hebben het trouwens ook aangehaald. Praten met mensen die ooit die studie al gedaan hebben. Van, hey, hoe heb jij het ervaren? Toch? Om daarna ze de ruimte te geven. Ik denk persoonlijk dat ouders hun kinderen het best samen met ze op onderzoek uit kunnen. Om vanuit dat het onderzoek dan een besluit te maken. En die
kinderen te vertrouwen van hey, als je daarvoor gaat, het komt goed. Toch? Zo zou ik deze vraag willen beantwoorden. Weet je, terwijl je zo bezig bent, denk ik aan de technische school vroeger. Wat wij de technische school noemden. De technische school was vroeger niet in trek. Nee, de technische school was absoluut niet in trek. MULO, alles. Voor ouders was het, je moest naar de MULO-school zijn gegaan. Toch? FIBEGA technische school werd het eigenlijk een beetje als een CC-score gezien. Nou, ik denk dat ouders door de hoge prijzen die ze nu betalen aan metselaars, aan timmerlieden en noem maar op, hebben ingezien dat het geld nu veelal ligt in die technische beroepen. En eigenlijk, ik denk dat die switch is, ik denk in de jaren 2000, rond 2000 zag je dan die grote switch. Eind jaren 90 naar 2000 zag je dan plotseling die grote stroom van zowel jongens als meisjes naar de technische school. Omdat men in de praktijk merkte van dat ideaalbeeld dat we hadden, onze kinderen moeten naar de MULO-school. Want dan kan je verder studeren tot een van die geweldige banen. Nou, die geweldige banen gaven gewoon ietsje minder, brachten wat minder geld op. Terwijl de technische school, daar lag het geld met name in. Ja toch? Dus je ziet dat nu zo, vooral meisjes. De technische school krioelt nu ook van veel meisjes. Ik kan bevestigen, juf, dat de technische richting, de technische banen het best betaald zijn. Want dat is uit onderzoek van het Algemeen Bureau voor de Statistiek gebleken. De best betaalde banen zijn de technische banen op dit moment in Suriname. En met olie, met goud, met al die sectoren die we hebben in Suriname, jongens. Dat is de richting die je op moet gaan. Joshua, maar jij hebt statistiek genomen, je gaat door in agogische wetenschappen. Heb je een vraag ook voor? Yes, ik heb een vraag. Maar wat zouden we eigenlijk kunnen adviseren aan ouders en jongeren die eigenlijk niet, want onder studiekeuze ga ik echt verder op in, niet specifiek op school zijn, een school bezoeken, maar je leert elke dag in het leven. Als je een andere pad zou willen opgaan, wat zou je daar adviseren dat ze moeten kiezen? En met het financieel gedeelte, wat voor oplossing zouden we kunnen creëren om ze te kunnen helpen in Suriname? Ik zeg altijd, alles valt en staat op communiceren. Onderzoek, je moet het niet onderschatten. Je capaciteiten ook kennen. Want dat is iets dat we vaak ook een beetje gering schatten. Dat soms ieder mens heeft een bepaalde capaciteit, is tot bepaalde dingen in staat. En ik zeg, doe iets waartoe jij in staat bent. Doe niet iets dat men van je verwacht, waarvan je weet, dit kan ik niet aan. Toch? Kijk, natuurlijk een heel gevoelig onderwerp. Maar weet je, in het Sranatongo zegt men, if je dit doen voor tron timmerman, dan je tron timmerman. If je dit doen voor tron piloot, dan je tron piloot. Nou, en dan ziet men het als een degradatie of eigenlijk een belediging naar die timmerman. Maar dat is het absoluut niet. Jouw passie, je capaciteit is om dat. Weet je, dat is het. Weet je, soms, kijk, in de praktijk heb ik gemerkt dat je krijgt verschillende studenten, leerlingen op school. Kinderen met verschillende slimheden, noemen we dat. De ene komt met een muzikale slimheid. En je gaat zo een kind dwingen richting piloot worden, bij wijze van spreken. In de praktijk werkt dat niet zo goed. Dus ken ook de slimheden, toch, van je kinderen. Om ze dan eigenlijk ook die richting op te duwen. Of tenminste te bemoedigen, te ondersteunen, die richting op. Toch? Dus dat zou ik als advies geven. Communiceren, onderzoeken, maar ook je eigen capaciteiten kennen, weten wat je kan, waartoe je in staat bent. En een van jullie zei het heel mooi. Iedereen heeft wel iets. Ik dacht dat jij het was. Iedereen heeft zo zijn eigen talent. Zijn eigen gave. In de gemeente noemen we dat, ja, gave. Of een bediening, of noem maar op. Maar ook in het leven heeft iedereen zo een eigen iets dat jou bijzonder maakt. Iets dat jij heel goed kan. Waar je heel goed in bent.
Noem je het talent? Noem je het een gave? I don't know welke naam je ervoor wil gebruiken. Maar als het er is, stop het niet in een vat zoals ons geadviseerd is. Maar doe er wat mee. Toch? Want uiteindelijk, kijk, dit is een christelijk programma. In het kader van de Bijbelmaand, Augustusmaand. Hou er ook rekening mee. Welke studiekeuze ook maken, en dat moeten onze christenjongeren ook weten. Leer ook bij het maken van die keus Christus erbij te betrekken. Want dat is een van de dingen die we vaak niet doen. We denken van het maken, het gaat om geld verdienen, noem maar op. Maar we worden opgeroepen om de Heer te vertrouwen met heel ons hart. En hem in al onze wegen te kennen. En het kiezen van een studie, de juiste studie, is ook een van die wegen waarin we hem moeten kennen. En een van de dingen die ik heb geleerd, ga er niet vanuit dat wanneer je een bepaalde studie hebt doorlopen en uiteindelijk een bepaalde baan gaat uitvoeren, dat je dat doet op eigen kracht. Je doet het omdat God je genadig is geweest. En de praktijk wijst ons uit, we mogen door zijn genade vaak een bepaalde studie doen en uiteindelijk een bepaald beroep gaan uitoefenen. Maar vaak zien we dat die kennis en vaardigheden die we hebben opgedaan, dat we dat ook kunnen gebruiken of moeten gebruiken ter opbouw van zijn koninkrijk. Toch? We moeten dat ook gebruiken. Toch? Dus eigenlijk elk beroep dat we uitoefenen, elk beroep kunnen we gebruiken ter uitbreiding van Gods koninkrijk. Want daar gaat het uiteindelijk om. En dat is wat ik jullie wil meegeven, of waarmee ik jullie wil bemoedigen. Ook bij het kiezen van een studie. Eigenlijk alle keuzes die je maakt in het leven, betrek God er altijd bij. Vertel hem die plannen. Vraag om zijn goedkeuring, zodat hij zijn zegen erop kan leggen. En neem van me aan, je doet het niet alleen om uiteindelijk er heel veel geld voor te verdienen. Maar neem van me aan, hij gaat het ook gebruiken ter uitbreiding van zijn koninkrijk. Juf, ik ervaar die passie. En ik ervaar moederschap. Ik ervaar liefde in uw uitleg. En u bent zo mooi overgeschakeld naar het woord van God. Waarbij we zeker ook van onze in-house dominee moeten horen. Dominee Danielle Dokman. Pittig, zoals altijd. En ik beloof u, het wordt weer vurig. Dominee, mogen we van u horen? Eliezer, thank you very much. Weer vandaag dat we weer zo'n pittige discussie hebben gehad. En ook direct ook al een bemoediging, want mijn bemoediging gaat in diezelfde richting. Dus we zijn op één lijn hier. We zijn helemaal op één lijn. Wat we gehoord hebben vandaag over een studiekeuze maken, de juiste studiekeuze maken. Over het onderzoeken en erachter gaan van wat zou ik kunnen afmaken? Want in berikanatori toch, if iemand teking, if iemand wakananging, if iemand lonanging, om het goed te kunnen doen. Al deze dingen nemen we mee. En dan wil ik nog eentje erbij zetten. Nog één aspect dat we mee kunnen nemen. Onze zuster Lucenda heeft er al de vinger op gezet. En ik wil een beetje verder dan dat ermee lopen met ons. De juiste studiekeuze maken begint bij het kennen van jezelf, toch? We moeten weten wie we zijn, maar meer nog wat wij als talenten hebben. We hebben daarover gesproken. Wat zijn je talenten? En soms rollen we er accidentally in. Weet je, al ver op hogere leeftijd, dan rollen we erin. Oeh, dit kan ik heel goed doen. Omdat een paar mensen van buiten je hebben gezegd dat je het kan doen. En vaak genoeg zijn het die dingen die direct zichtbaar zijn. Je kan mooi zingen. Ja? Je kan dit, je kan goed praten. Die dingen rollen direct naar buiten, want ze zijn zichtbaar. Maar ik denk dat we een beetje intentioneler moeten gaan kijken, vanaf jongs af. Wat zijn de dingen, wat zijn de talenten die we hebben meegekregen? En we moeten het zo stellen.
wat heb ik van God gehad? Nee, misschien veel beter. Wat heeft God mij toevertrouwd? In plaats gewoon, I got it. Het is je toevertrouwd. En we zien dat in de Bijbel, bijvoorbeeld, wanneer we Mattheüs lezen, Mattheüs 25, vers 14 vooral, wanneer we daar beginnen. Dan kunt u met me meelezen hier. Want het koninkrijk van God is als een mens die bij zijn vertrek naar het buitenland zijn slaven riep en hun zijn bezit toevertrouwde. Een talent voor jou, na een bezit, voor God. En het is je toevertrouwd. Hij geeft aan 1 5 talenten, aan de andere 2 en aan een derde geeft hij 1. Ieder naar zijn bekwaamheid. Ik zeg tak en tobaka. Je talent is aan je gegeven naar je bekwaamheid. Het is iets dat je kan, dat je goed in zou kunnen zijn, om bawasan op. Tangamin inatordisi. Terstond ging hij die 5 talenten ontvangen had op weg en hij deed wat? Hij deed er zaken mee. Dus wanneer we onszelf afvragen, maar moet ik iets kiezen waarin ik goed ben, mijn talenten inzetten, of moet ik gaan kijken naar iets dat geld maakt? Je talent moet geld voor je maken, toch? Je talent moet dat ding doen. Je talent moet je inzetten. Want terstond die ene die 5 heeft gekregen, gaat op weg en hij verdiende er 5 bij. Want de gedachte is dat als je doet waar je voor bekwaamd bent en wat je gekregen hebt, je talent van de Heer, dat jou ook zal kunnen guiden in dit leven. Hij krijgt er 5 bij. Hetzelfde gebeurt met die ene die er 2 bij heeft gekregen. Terstond ook. Maar die derde toch. Maar hij die ene talent ontvangen had, ging heen en groef een gat, zoals zuster Lidesenda heeft gezet, je poteen wat vat. En een gat in de grond en verborg het geld dat zijn Heer hem gegeven had. Want eigenlijk, het woord dat voor talent hier gebruikt wordt, is eigenlijk geld, hoor. Laten we dat wel goed stellen, zodat we die tekst in zo'n goede context zetten. Talent hier is niet talent waarover we normaliter praten. Het is eigenlijk geld dat ze gekregen hebben, maar het is het bezit van die Heer. Dus nochtans is dit van toepassing, want er is iets ons toevertrouwd. Maar soms in onze maatschappij waarin we leven, wordt er minder rekening gehouden met wat ons is toevertrouwd. En wat men wil dat je moet bereiken, wat je ouders willen, wat de maatschappij willen. En dat weten we soms als jonge mensen niet eens wat ons is toevertrouwd. En die dimensie in het verhaal moeten we kennen. Want God heeft ons talenten toevertrouwd. Allemaal naar zijn bekwaamheid. En het ligt, we owe it to ourselves to know wat ons is toevertrouwd. Want wat gebeurt aan het eind van het verhaal? We lezen Jonathan. En zijn Heer antwoordde toen allemaal zijn gekomen, toch? De laatste wang ook kon. Laatste wang, Lucasam doe je, hè? Ik heb je talent. Ik weet het, dat is hier. Maar nam het even uit de grond voor je dikken. Dan geef ik het weer aan jou. Wat was het antwoord van zijn Heer? En de Heer antwoordde en zeide tot hem: Gij slechte en luie slaaf. Wist gij niet dat ik mij, waar ik niet gezaaid heb, en bijeenbracht van plaatsen waar ik niet heb uitgestrooid? Dan had u mijn geld aan een bankier gegeven. Look nou, je kan nog steeds wat ermee doen. Potet op een bankie. Laat het rente voor me brengen. Dan had je mij het terug kunnen geven. Het gaat om rekenschap. Het gaat om een goede rentmeester zijn van wat je is toevertrouwd.
Van de talenten die aan jou gegeven zijn. Dus ook wanneer we een studiekeuze maken, moet dat ook ons guiding zijn. Wat is me toevertrouwd? En waarvoor zal ik rekenschap moeten geven? Wanneer ik voor de Heere sta. Want dit heb ik meegekregen. En zou ik aan de Heere kunnen zeggen, Lukumo, die ken uit dat grondje dan is tenminste jouw talent terug raw. Ik heb het niet ontwikkeld. Ik heb het niet toegepast. Ik heb er niets mee gedaan dan het daar in de grond voor de wormen gelaten. No. Laten we ook als jonge mensen ons inzetten om te weten wat ons is toevertrouwd. En ouders ook. Wanneer we spraken over, zuster Lucenda sprak over communicatie, is dat in alle wees, verbaal en non-verbaal. Want sommige dingen liggen anders. We horen ze niet, we zien ze niet, maar dan de. Dus dan moeten we een beetje gaan graaien in onze kinderen. Om te weten wat hun is toevertrouwd. Zodat zij rekenschap kunnen geven. En goede rentmeesters kunnen zijn. Ook in hun studiekeuze. En in hun verdere carrière. Amen. Dank u wel, dominee Dokman. Altijd pittig, vurig, indringend, doortastend. U heeft me weer geraakt, dominee. Het is heel erg belangrijk. We hebben hele belangrijke kernwoorden gehad hier. En een heel mooi ding dat de dominee zei, is jouw carrière moeten we misschien, mijn carrière misschien moeten we veranderen naar het is Gods carrière, het is Gods bezit. Ja. En daarvan moeten we goede rentmeesters zijn. Goed, door bijvoorbeeld werk degelijk aan je voorbereiding om een studiekeuze te maken. Overleg. Ja. Overleg met je ouders, om dat stukje van het conflict op te lossen. Maar overleg ook met kenners, mensen in een bepaalde branche die je wil doen. Maar ook ken jezelf. Ken jezelf is heel erg belangrijk. Ken je zwaktes, ken je sterke punten. En een hele belangrijke ook uit de discussie met jullie en ook met zuster Lucenda is, ook al heb je een beetje gestruggeld, misschien ben je een studielimiter, misschien modder je een beetje aan met je studie of waar dan ook, don't give up. Yes. Ga door. Right? Ben je als jongere of volwassene, want het is nooit te laat voor jou, op zoek naar informatie om de juiste studiekeuze te kunnen maken, ben je terecht bij het bureau Onderwijs en Studiefaciliteiten, BOS. Je ziet het e-mailadres in beeld. Dames en heren, jongeren in het bijzonder, dit was weer een pittige, een vurige aflevering van Kinky Praxerie. En we weten zeker dat wij uw denken hebben veranderd. Tot de volgende keer. Dit was een productie van het Surinaams Bijbelgenootschap. Kinky Praxerie.